Hello everybody, Elvis Presley once said the words, if something is too dangerous to say, just sing it in a song. Dit is Love Stories, The End. En waarschijnlijk ook het laatste liedje van de x-aantal liedjes die ik schreef met dit onderwerp. We hebben denk ik allemaal een periode gehad in ons leven waarbij het even minder goed ging. Waarbij het even minder goed ging met je. En dat mag ook. Maar blijf daar alsjeblieft niet mee zitten met dat gevoel. Het is heel belangrijk dat je daarover praat met iemand. Krop het zeker niet op, maar praat erover. Of doe zoals ik. Schrijf, verwerk het in een liedje of in een gedicht of in whatever. Als je het maar kan verwerken. Want dat is heel belangrijk. En met de x-aantal liedjes die ik schreef over dit onderwerp, toonde ik voor mensen die mij kennen als artiest dat ik ook maar een mens ben, zoals jij en ik en iedereen. Misschien herkennen sommige mensen zichzelf in deze songs en vinden ze troost in deze songs, die mijn manier waren om mijn gevoelens die ik toen had te verwerken. Alles is momenteel een beetje verwerkt en het gaat weer beter met mij. Maar deze laatste song heet The End, omdat ik daarmee dit onderwerp ook wil afsluiten. Want het is heel belangrijk om het verleden achter je te laten, want dat komt nooit meer terug. Het is heel belangrijk om naar de toekomst te kijken en om met het heden te leven, vandaag dus. Het is dus heel belangrijk om sommige dingen los te kunnen laten. Luister naar de songs op mijn YouTube-kanaal over dit onderwerp, dan begrijp je misschien waarom. Dank u iedereen om te kijken naar alle songs op mijn YouTube-kanaal over dit onderwerp. Die ene jongen, hij kijkt terug, hij was een player op school. Nooit had hij toen aan een meisje echt liefde getoond. Nu blijft hij alleen achter, zo is het leven gewoon. Maar hij wil niet meer zijn die ene player. Die was op school. Nooit heeft een meisje echt liefde aan hem getoond. Daarmee heeft hij te weinig gewonnen en te veel verloren. Al die tijd dacht hij toen op school alleen maar aan meisjes scoren. Dat ene meisje dat de jongen leerde kennen bij paardrijden. Ze hield van hem, maar hij wist het niet. Hij maakte een grote fout. Nu heeft hij veel verdriet. Want terugkomen zou ze niet misschien. Plus stuurde zij hem dat zij hem niet meer wou zien als vriend. Had zij zijn liefdesliedjes gezien? Had hij dan iets verkeerd gezegd of gedaan misschien? Komt het misschien door dat liefdeslied? Hij wist het niet. Maar de jongen had veel verdriet. Ze hebben zoveel mooie herinneringen samen. Is het nu voorbij en voor altijd? Wil zij nooit meer vrienden met hem zijn? Is hij haar dan als vriend voor altijd kwijt? Moet hij dit boek nu dicht slaan? Of met een nieuwe witte bladzijde verder gaan? Is dit dan het einde van dit verhaal?
Jongen, hij brak haar hart en dat wou hij niet. Daarom heeft hij zoveel verdriet. Kon hij het maar allemaal uitleggen. Hoeveel spijt hij heeft tegen haar zeggen. Konden zij dit maar uitpraten. Na alles wat ze hebben meegemaakt samen. Want dit is uiteindelijk hoe het verhaal. Dit is uiteindelijk het verhaal. Hoe het allemaal is gegaan. Zeg het tegen haar. Het ligt zeker niet aan haar. Het ligt aan hem. Kon hij haar dit maar zeggen? Hij werd blind. Hij werd naïef. En blindelings verliefd. En dat verdiende het meisje van paardrijden niet. Zoveel verdriet. Hij werd naïef en blindelings verliefd op een meisje in een strandbar. Dat meisje, zo dacht hij toen, stal zijn hart. Dat meisje dat zogenaamd verliefd op hem was. En hem deed geloven dat zijn toekomst met hem had. En dat ze met hem wou trouwen en kinderen maken en zo. Het was een mooi sprookje, te mooi om waar te zijn. Maar dat wist hij toen niet. Nu heeft hij spijt. Hij leefde toen in een sprookje. Maar als hij nu met mooie herinneringen terugdenkt daaraan, dan weet hij dat sprookjes niet bestaan. Het was niet haar schuld, nee, maar ze hebben het wel samen geprobeerd. Het was zijn schuld, want hij stuurde haar veel te veel. Hij is eerlijk als hij dat toegeeft. Soms als het geen zin heeft om te blijven proberen, dan kan je beter elkaar gewoon vriendschap geven. Zij en hij moeten daarom zichzelf niet de schuld geven. Gewoon vrienden ziet hij nog mogelijk tussen hem en af en toe een leuk gesprek. Meer dan vrienden ziet hij niet, meer mogelijk nee. Hij deed niks verkeerd. Als hij met mooie herinneringen terugdenkt aan haar. De tijd zal het uitwijzen hoe het allemaal zal gaan. Maar fijn als het zo zou kunnen zijn. Ze gaf aan dat de reden waarom ze hem niet meer op Instagram en zo had, was dat hij haar te veel gestuurd heeft. Voor de rest deed hij niets verkeerd. En daar is hij heel eerlijk in geweest. Dat was toen ook wel zo, maar hij was toen crazy in love met haar. Wou zoveel mogelijk sturen met haar. Zoveel mogelijk zijn bij haar. Voor de rest heeft hij dus niks verkeerd gedaan. Vergat hij verblind door de liefde weinig rekening met haar te houden. Misschien, hij weet het niet. Logisch gewoon dat je veel stuurt en bij iemand wil zijn als je verliefd bent. Dat doet ieder normaal mens. Dus dat is normaal. Hij heeft helemaal niets fout gedaan. Want van liefde kan je nooit genoeg sturen naar iemand. Achteraf gezien was er wel een klik voor een gewone vriendschap. Maar niet genoeg klik voor een relatie tussen hun. En kon het beter stoppen. Maar daar kwam hij snel achter dat sprookjes niet bestaan. Nu heeft hij spijt dat het allemaal zo is gegaan. Dat ene meisje van paardrijden. Hij wou dat hij dit kon zeggen tegen haar. Sorry dat hij haar gekwetst heeft. Hij wil niet dat ze hiervoor zichzelf de schuld geeft. Dat meisje van paardrijden. Hij begrijpt dat na dit voorval ze geen vrienden meer wil zijn. En dat dit nu misschien gedaan is voor altijd. Maar nu kent ze het verhaal dat hij wil vertellen aan haar. Dat meisje van paardrijden. Ze mag zelf kijken wat hij hiermee doet. Misschien is hij haar wel kwijt, voorgoed. Maar hij wil niemand dwingen. Dat meisje van paardrijden. Hij koestert aan haar de mooie herinneringen. De jongen, hij geloofde in een toekomst
met het meisje uit de strandbar. Want zo dacht hij toen, ze stelt in hart. Trouwen en gelukkig zijn, alles wat ze hem beloofde, maar dat kwam niet. Toen had de jongen veel verdriet, want het meisje, ze was niet op hem verliefd. En kinderen geven kon hij haar niet. Een relatie, dat wil hij nu ook niet. Waarom nog als ze dit wil, gewoon als vriend? De jongen keek terug naar het verleden, hoe het in de liefde toen is gegaan, met in zijn ogen van verdriet een traan. De jongen, hij huilde toen van verdriet tranen, van het meisje van paardrijden. Misschien moet hij haar nu loslaten. Hij is ook maar een mens dat fouten kan maken. Dat meisje van paardrijden, waarom kunnen ze het niet meer uitpraten? En zijn ogen was toen van verdriet een traan, van het meisje van paardrijden, hij is haar kwijt. Kon het maar anders zijn? Hij had toen zoveel verdriet. Waaraan had hij dit verdiend? Samen spelen, samen fietsen, samen luisteren naar muziek. Het meisje van paardrijden. Nu is hij haar kwijt als vriend. Nu is hij haar kwijt en misschien wel voor altijd. Het meisje van paardrijden. Moet hij haar misschien vergeten? Hij zou het echt niet weten. Het meisje van paardrijden. Hij had nooit slechte bedoelingen met haar. Spijtig dat het zo is gegaan. Zonder het echt uit te praten met haar. Het meisje van paardrijden. Was hij er niet voor haar, toen zij het nodig had? Brak hij haar hart, het meisje van paardrijden? Hij heeft haar nooit bedrogen en ook nooit tegen haar gelogen. Het meisje van paardrijden, was hij iets te weinig bij haar, misschien? Hij wist het niet. In zijn ogen toen tranen van verdriet. Een traan, waarom is zij bij hem weggegaan? Dat meisje van paardrijden, zo apart. Ze brak het nooit, zijn hart. Ze zijn nooit met ruzie elkaar gegaan. Hij hoopte dat nu ze kent het verhaal. Hij het ooit zal kunnen uitpraten met haar. Maar dat meisje van de strandbar, heel speciaal, leerde hem dat hij misschien dit moest doen gaan. Misschien wordt het tijd voor hem om alles wat hij met een meisje heeft meegemaakt in het verleden los te laten gaan. Want dat zal toch nooit terugkomen gaan. Te kijken naar alle mooie herinneringen in het verleden. Maar er niet in vast te blijven steken. Met een toekomst zo ver vooruit dat je het niet kan zien. Te leven in het heden. Zo ver vooruit dat je het niet kan zien. Met een lach, niet meer met verdriet. Met een lach, iedere dag. In het verleden, iedere dag in het heden. Te genieten van het leven. Dat meisje van de strandbar, ze brak nooit zijn hart. Dat meisje van de strandbar, zo speciaal. Dankbaar is zij nu voor alle mooie herinneringen die ze samen, die ze hebben met elkaar. Inhala. Inhala lo sutura. Exhala los paseo. Y respira ahora. Adem de toekomst in. Adem het verleden uit. En adem vandaag de dag in het heden. Dat meisje van de strandbar zo speciaal. Dankbaar is zij nu voor alle mooie herinneringen die ze hebben met elkaar. Dat meisje van de strandbar zo speciaal.
Ik hoop dat er een mooie toekomst komt voor haar. El amor no es algo que queremos sentir. Es algo que sentimos sin querer. Liefde is niet wat je graag zou willen voelen. Liefde is wat je voelt. Zonder te geloven. Dat ene meisje van de strandbar heel speciaal. De jongen had een lang telefoongesprek met haar. Dat meisje van de strandbar, zo speciaal. Ze hadden nog steeds bijna iedere dag contact met elkaar. Dat meisje van de strandbar, zo speciaal. Hij zag haar toen zo graag. Dat meisje van de strandbar, zo speciaal. Als het kon, verplaatste hij de zon, de maan, de sterren voor haar. Omdat hij toen smoor verliefd was op haar. Dat meisje van de strandbar, zo speciaal. Tears of love, van liefdesverdriet, huilde hij toen voor haar. Van verdriet toen een traan. Sweet love, sweet little love, voelde hij toen voor haar. Een love story, vertelt daarvan het verhaal. Dat zijn allemaal liedjes die je op mijn YouTube kanaal kan vinden gaan. Allemaal liedjes die hij speciaal schreef voor haar. Dat meisje van de strandbar, heel speciaal. Dat meisje van de strandbar, zo speciaal. Al deze liedjes schreef hij toen voor haar, voor en over haar. Als je van deze liedjes nu kent het verhaal, dan weet je misschien waarom deze liedjes zijn zo speciaal. Dat meisje van de strandbar, zo speciaal. Zoveel deed hij voor haar. Wist hij maar hoeveel zij voor hem wat betekenen gaan. Nu is het allemaal gedaan. Maar dat ene meisje van de strandbar, zo speciaal. Dankbaar denkt hij terug aan de mooie herinneringen met haar. In zijn ogen rolde van verdriet toen een traan. Hij zal altijd respect blijven hebben voor haar. Dat meisje van de strandbar, zo speciaal. Hij bleef altijd luisteren naar haar. Dat meisje van de strandbar, heel speciaal. Zal de toekomst het zeggen. Hoe het tussen hem en haar nu verder gaat. Een relatie wil hij niet meer, nee, want dat zal niet gaan. En kinderen kan hij haar ook niet geven gaan. Vrienden wil hij wel zijn met haar misschien, maar niet als ze dit niet wil misschien. Dat meisje van de strandbar, zo speciaal. Zullen zij hun eigen weg gaan? Of zullen ze blijven als gewone vrienden bij elkaar? Dat meisje van de strandbar, zo speciaal. Is dit het einde van het verhaal? Na alles wat hij deed voor haar. Na alles wat ze samen hebben meegemaakt. Bij elkaar. Waarom kunnen ze niet meer praten met elkaar? Na alle mooie herinneringen die ze hebben bij elkaar. Is dit verhaal dan echt gedaan? En moet hij dit boek echt dicht slaan en met een nieuwe witte bladzijde verder gaan, zonder haar. Dat ene meisje van de strandbar, zo speciaal. Moet hij haar vergeten? Hij zou het echt niet weten. Hij weet het niet. In zijn ogen een traan van verdriet. Een traan. Waarom is het altijd in de liefde met een meisje voor hem zo verkeerd gegaan? Hij hoopt dat op een dag de ware liefde voor hem zou staan. En dat hij eindelijk het verleden achter hem kan laten gaan. Hij is hoe hij is. Hij heeft zijn eigen niet gemaakt. Hij heeft zijn eigen niet gemaakt. Maar het meisje van de strandbar, zo speciaal. Hij wil het wel proberen om haar te respecteren. Het meisje van de strandbar, zo speciaal. Sinds mei kennen ze elkaar.
Hoe zal dit nu verder gaan? In zijn ogen toen van verdriet een traan. Een traan van verdriet. Het meisje van de strandbar, zo speciaal. Zij wou hem nooit meer zien. Zij wou hem ook niet als vriend. Na alles wat ze samen hebben meegemaakt, waaraan had hij dit verdiend? Na alles wat ze samen hebben meegemaakt, het meisje van de strandbar, zo speciaal. Moet hij haar nu los laten gaan? Het meisje van de strandbar, zo speciaal. Zal hij haar ooit weer zien? In zijn ogen rolde toen een traan van verdriet. Het meisje van de strandbar, zo speciaal. Hij hoopte zo dat zij niet was zoals alle anderen. Dat wat zij hadden nooit zou veranderen. Dat zij nooit zou breken, zijn hart. Het meisje van de strandbar. Maar hij weet nu dat sprookjes niet bestaan. En hij misschien verder moet zonder haar. Het meisje van de strandbar, zo speciaal. Dit is wat ze hem stuurde. Hi Phil, I'm not interested in being a friend, girlfriend, or to be in contact with you anymore. I hope you find someone who truly loves you. I wish you all the happiness. I know you will find, you will meet someone better. For you soon. Ik ben niet meer geïnteresseerd in vrienden zijn, of je vriendinnetje zijn, of met jou in contact te zijn. Toen de jongen dit las, deed zijn hartje pijn. Ik hoop dat je iemand kunt die echt van je houdt. Maar dat meisje van de strandbar, zo speciaal. Op dat moment hield hij alleen van haar. Ze wist het niet, maar de liefde die ze hem gaf, daarmee stal ze toen zijn hart. I hope you will meet someone better soon. Klopte dus toen niet. Want verkeerd deed ze toen helemaal niets. Omdat hij toen zoveel van haar hield. Voor haar opende hij toen zijn hart van goud. Het ging toen zo goed. Wat ging er fout? Hij weet het niet. In zijn ogen een traan van verdriet. Ik wens je alle geluk. Ik weet dat je iemand beter voor jou snel zal vinden. Maar het meisje van de strandbar, zo speciaal. Op dat moment was zij het meisje dat zijn hart kon verslinden. Het meisje van de strandbar, zo speciaal. Hij hoopte zo dat hij eindelijk een mooie toekomst bij haar kon vinden. Dat is wat zij hem stuurde. Maar waaraan had hij dit verdiend? Hij wist het niet. In zijn ogen toen tranen van verdriet. Het meisje van de strandbar, zo speciaal. Moet hij haar nu vergeten en verder met zijn leven? Maar dat meisje van de strandbar. Maar dat meisje van de strandbar, ze brak het nog steeds niet, maar ze stal het. Toen zijn hart. Dat meisje van de strandbar, zo speciaal. Nu denkt hij niet meer aan haar terug met tranen. Maar wel met mooie herinneringen die ze hadden samen. En niet meer met een gebroken hart. Hij zal haar nooit vergeten. Het meisje van de strandbar. Wat erg voor hem dit. Heel triest en enorm jammer voor hem. Na al het goeds wat hij gedaan heeft voor haar, het meisje van de strandbar, heel speciaal. Meer kon hij niet doen. Hij heeft alles wat hij kon voor haar gedaan. Het meisje van de strandbar, zo speciaal. Moet hij haar nu los laten gaan? Is het nu echt gedaan tussen hem en haar? En verder gaan? Dit verdient hij niet. In zijn ogen toen tranen van verdriet. Dit verdient niemand, dat ene meisje van de strandbar. Ze brak het niet, ze stal het toen, zijn hart. Dat meisje van de strandbar, zo speciaal. Maar toch denkt hij terug aan haar, niet meer met een gebroken hart.
niet meer met in zijn ogen zijn tranen van verdriet. Haar loslaten, dat kan best wel zijn, maar makkelijk was het toen niet. In zijn ogen toen tranen van verdriet. Op zulke momenten, als iemand hem vallen laat zonder reden, daarvoor is hij erg gevoelig geworden, doorheen de jaren, omdat hij dit te veel en te vaak heeft meegemaakt. En dan komt een lach meestal minder snel dan een traan. Zeker als je zoveel mooie herinneringen hebt met haar. Dat ene meisje van de standaard, zo speciaal, waarvan je hoopte dat die persoon niet zo was zoals alle anderen. Dat meisje van de sambar, zo speciaal. Met haar kon hij urenlange gesprekken hebben over van alles. Samen zingen, samen lachen, plezier maken. Niet vaak in zijn leven bij een meisje had hij dit rustgevend gevoel zo snel bij, met iemand. Dat ene meisje van de sambar. En dat maakte haar speciaal. Wat hij zo leuk vond aan haar. Ze was speciaal, wonderbaarlijk, een beetje mysterieus. Maar dat vond hij zo leuk aan haar, dat ene meisje van de strandbar, zo speciaal. Daarom was hij verliefd op haar. Kon hij dat maar zeggen tegen haar? Kon zij maar terug contact hebben met elkaar? De jongen, hij weet het niet. En dat deed hem toen veel verdriet. Waarom mensen je eerst lief hebben en je eerst doen geloven dat ze niet zijn zoals alle anderen en dit nooit zal veranderen. Je nooit zullen kwetsen, nooit je hart zullen breken en zo. En dan daarna je laten vallen als een bak steen. Met de woorden dat ze geen vrienden meer willen zijn. Dat dit de jongen toen veel verdriet en pijn. En geen contact meer willen, zo plots zonder reden. Nadat de hemel en aarde voor hun bewoog en als het kon de sterren aan de maan. De jongen had toen van verdriet in zijn ogen een traan. Is dit het einde van dit liefdesverhaal? Hoe zal dit nu verder gaan? Peace out, Macho Man.